Ja, de laatste wedstrijd van Jellet en Rouwelaar in een joggenseizoen bij NAC Breda. Prachtige televisie natuurlijk, hè, de trainer van die Ja, hij is natuurlijk ook Ja. een opmerkelijk persoon. Dat klopt inderdaad. En dat had natuurlijk wel een reden. Want hij is net zo'n popiopie voetballer en zo'n hypefiguur. Hij is wel altijd zichzelf bleun. Dat is er ook wel eens voor uitlaken of dat soort dingen. Of minmaken in stadions door het publiek. Of belachelijk maken. Maar hij wordt uiteindelijk er waardeerd. Want de Go Ahead Eagles supporters die dat doen inderdaad. Ja, dat zei het wat. Ja. Dit soort beelden zei ik wat. En om mij een kwart te vertellen, toen zijn mem overleden weer. Hij had bij u altijd een column gehad in het Fries Dagblad. Toen is mem overleden en toen stuurde er of toen nam er contact op met mijn sportredactie. Ken ik net nog één keer een column schroeven, want het is aan moederdag en mijn mem is overleden. En nou ja, dat wordt dan gewoon een eerbetoon. Dat is zo'n idee. Ja, dat zou de doorsnee voetballer, die zou dat misschien... Zou dat net doen? Nee, of die zou dat misschien wel denken, maar dat net doen. En hij doet dat, ja, ik vind het wel een mooie kerel. Ja, absoluut.